Hoi, Remco hier van de Karpspecialist en welkom op het prachtige Homar Lake. Het is nu halverwege februari en zowel mijn kalender als ik de kalender van de watereigenaar liet het nog toe om even snel last minute een paar dagen eruit te gaan. En dat is niet voor niks, want kijk maar achter me. Ik heb trui aan, halverwege februari. Het is een graadje of 10, 11 vandaag. En de komende dagen blijft dat ook. Dus het was een hele mooie gelegenheid om toch even last minute even snel een paar dagjes te pakken. En ik heb net de eerste nachtje erop zitten. Een paar zilt in de nacht en avond. En vanochtend, nu net eigenlijk, deze mooie kogelronde spiegel van een kleine 14 kilo. Dus we zijn van de nul af. Ik ben heel benieuwd wat het gaat brengen. Homar Lake staat echt bekend om de grote, zware vissen. Er zitten maar liefst 4 vissen boven de 30 kilo op 6 hectare. Dus ik ga natuurlijk keihard duimen dat een van die mooie, dikke vissen bij mij op de mat mag komen de komende dagen. Het is maar een korte sessie, maar je weet het nooit. Niet geschoten is altijd mis, zullen we zeggen. Deze gaat snel weer zwemmen. En dan ga ik gauw weer even een paar hengeltjes te water laten. Doei, doei. Als het gelukt is, ik weet niet of de beelden al te donker waren voor de GoPro, maar hebben jullie net wat van de drill gezien, van deze mooie schub? Geen idee wat die weegt, maar ik denk een beetje hetzelfde slagvis als die spiegel van vanochtend. Een kilootje of 13, 14 of zo. Ik ben er in ieder geval super blij mee. Puntgave vis, loei sterk. En dan ga ik gauw, het is al zo praktisch donker, maar gauw even die hengel opnieuw uitvaren. Want wie weet volgt er nog een volgende. Super! Zo, nou een hele goede avond. Het loopt lekker door. Het was net even een beetje hectisch, maar ik had net 2 vissen echt heel kort achter elkaar. Deze mooie spiegel. En eigenlijk met dat ik de hengel wil terugvaren. Ik denk, ik vaar eerst de hengel gelijk weer even uit, voordat ik de vis op de foto zet. Aasmomenten zijn natuurlijk kort zo in de winter. En dat bleek wel, want meteen stoof een andere hengel er vandoor. En dat is een mooie schub en die ligt nou nog in een andere sling. Dus, maar deze mooie spiegel, streepje onder de 15 kilo. Zijn we zeer blij mee. Ik ga die schub er even bij pakken. Dan mag deze alvast weer zwemmen. En hier is dan het schubje waar ik jullie net beloofd heb. Nog eens een mooi hooggebouwd gezond visje. Kijk, prachtige gezonde vis. Nog mooi in het wintervet. Schitterend. Deze mag ook snel weer zwemmen. Dan ga ik het mandje opzoeken, want daar ben ik wel aan toe, eerlijk gezegd. Zo, nou een hele goede morgen vanaf Homar Lake. En het is eigenlijk best wel een stille nacht geweest. 2 zilten en een brasem had ik nog tijdens de nachtuurtjes. De laatste zilt had ik een beetje in de vroege uurtjes van de ochtend. En die hengel heb ik even aan de kant gelegd. Ik denk, die kwam straks wel bij daglicht. En terwijl ik die aan het uitvaren ben, dat was mijn linkerhengel op de robpot, zag ik rechts van mijn rechterhengel een vis helemaal eruit komen. Duidelijk karper. Dus daar heb ik natuurlijk gelijk even mijn geheugen geknoopt. En zodra ik de hengel had uitgevaren, heb ik meteen mijn rechterhengel binnengehaald, want die was toch stil. En heb ik die verplaatst naar waar ik die vis zag. En toen ik aankwam varen, ik zal het even op de dieptemeter laten zien. Tenminste op een screenshotje van de dieptemeter. Ik hoop dat je het een beetje kunnen zien zo. Ik zie heel duidelijk een heel aantal vissignalen op rij. Dus, en je ziet ook het voer ertussen vallen. Er wordt natuurlijk wel eens gezegd, zo'n dieptemeter is vals spelen. Maar heel eerlijk, het is dat ik die vis zag springen dat ik de hengel besloot daar naartoe te plaatsen. Dus zelfs al heb je een dieptemeter, hou de ogen op het water. Reageer, zeker in de winter, op omstandigheden. En als je dan een vis ziet, leg daar een hengel op. Want dat het werkt, dat blijkt. Want jullie hebben net de drillbeelden wellicht gezien op de GoPro, als dat gelukt is. En dat was weer een mooie schub die echt binnen 5 minuten er vandoor ging. Dus die hengel lag een meter of 10, 20 eerst naar links. Die heeft goed 15 uur helemaal stil geweest. En 5 minuten op de juiste plek en ik vang weer een vis. Dus locatie, locatie, locatie is eigenlijk altijd de key. Maar zeker zo in de winter. Ik ga die schub er even bij pakken. En dan hopelijk komt er snel weer een andere vis. Ik ga jullie zo ook nog het een en ander vertellen over Homar Lake. Gekhuis, jongens.
Ik was net die vis waar ik op de film zette, ik had hem net gefotografeerd. De camera spul staat er maar nog. Nou, ik ga me even concentreren op deze drill. Het is gelukt. Dikke spiegel, dikke spiegel. Nou, even plan de campagne. Ik laat eerst die schub even zien en dan kan die los. En dan gaan we met deze jongen of dame even dealen. Zo, nou, deze hadden jullie nog van me te goed. Voordat ik zo bruut gestoord werd door die 23 kilo spiegel van zojuist. Hartstikke gaaf natuurlijk. Maar deze is niet minder mooi. Prachtig massieve schub. Ruim 14 kilo. Heeft natuurlijk even in de sling gezeten nou. Dus is weer lekker levendig. Mooie passieve vis weer. Super. Deze mag snel weer zwemmen. En dan gaan we zo zijn grotere broer of zuster even bijpakken. Super. Ah, daar is hij dan. Met ruim 23 kilo. Een van de betere vissen van Omar Lake. Tenminste, een van de betere vissen. Eindelijk een betere vis voor mij in ieder geval. Zoals gezegd, er zit echt een fantastisch bestand. Echt grote vissen. Zelfs een aantal boven de 30. Behoorlijk aantal boven de 25. Maar ik ben hier alvast mega blij mee. Schitterend. Nou, nog één laatste blik. Deze prachtige spiegelkarper. Plaatje van een vis, zeg maar zelf. Super massief. Hij heeft zijn vrijheid. Wel weer verdiend. Brede rug ook. Kom maar. Yes! Even een kleine tip over hoe ik de voerboot laat. Die trouwens nodig in de wasstraat moet. Ik heb twee bakjes en in mijn linkerbakje heb ik eigenlijk alleen mijn rig. En in dit geval heb ik die voorzien van een waftertje met een dot maden erop. In mijn rechterbakje, daar heb ik allemaal losse voer. En dat doe ik omdat op het moment dat je natuurlijk de bak dropt, het lood verreweg het snelste van alles zakt. En met de loeischerpe haken van het moment, ik vis nu met die Pole Position Super Snatch. Ja, die zijn natuurlijk zo scherp dat zo'n klein stukje boilie zoals dit, die is zo op die haakpunt geprikt. Op het moment dat die door het voer heen valt. Dus op deze manier drop ik eerst mijn linkerbakje met mijn rig. En eigenlijk een fractie van een seconde later mijn rechter. Waardoor het voer er mooi bovenop valt en mijn haak niet door mijn voer heen knalt. Met het risico dat ik dus de hele nacht voor Jan met de korte achternaam zit te vissen, omdat er een stuk boilie op mijn haak zit. Dus dat is een kleine tip. Zo doe ik het altijd en dat geeft mij vertrouwen. Ik hoop dat ik jullie nou geen trauma heb aangepraat, maar ja, ik vind gewoon het risico te groot dat er een stukje aas op mijn rig komt. Dat is het idee. Blijft natuurlijk een beetje het nadeel van het hele attractieve vissen. Uiteraard heb je daarmee het risico op bijvangsten. Zeker als het water wat zachter wordt. Maar... Ach, overdag en zilt vind ik ook niet echt een hele nare bijvangst. Schitterend mooie visjes. Ik ga hem snel even onthaken. Joem, gaat hij weer. Zo, en terwijl ik aan het genieten ben van een heerlijke bakkie koffie, wil ik jullie het een en ander vertellen van, over Omar Lake. Omar ligt op het Rumilly-complex. Dat is op een steenworp van Troyes gelegen, dus op comfortabele rijafstand. Zowel vanuit Nederland als ook vanuit België. Het mooie van Omar Lake is dat het is een U-vormig water is. Waar je zeg maar, het water vanaf de landtong bevist. Dat maakt het ook natuurlijk een heel mooie bestemming om in een aantal vismaten naartoe te gaan. Omdat je natuurlijk vanaf die landtong eigenlijk het hele water rondom kunt waaieren met de hengels. En je zit toch gezellig bij elkaar. Dus het is ook nog eens een keer een hele gezellige bestemming. Met natuurlijk een fantastisch visbestand, want dat had ik al even verklapt. Het water is 6 hectare groot en er zijn maar liefst 4 vissen boven de 30 kilo die bekend zijn. En daaronder zit ook nog een heel groot bestand tussen de 20 en 30 kilo. Met diverse vissen boven de 25 kilo natuurlijk. Dus het is echt wel een dikke viswater. Het is natuurlijk ook een heel populair water. Ik had nu het geluk dat er nog een paar dagjes vrij waren, zo in de winter. Dus vandaar dat ik even last minute hier naartoe ben gevlogen. Omdat het natuurlijk een uitgelezen kans was, zeker met dit weer. Alle wateren hier in de omgeving, net als Omar Lake, zijn allemaal grindgaten. Dus kan wat wier in staan in de zomer. En ja, hou dus rekening met de montages. Neem bijvoorbeeld wat drop-off systemen mee.
dat als je in het wier gaat vissen, dat het lood er dan vanaf gaat. En hou rekening met de bodemgesteldheid, dus grind. Dus ga niet met heel donkere tubing en heel donker lood en dergelijke aan de slag. Ga liever met stenen vissen of met, ik gebruik het BB hit and run systeem, maar daar hebben ze ook van die loden in een beetje gravel of clay kleur is dat, geloof ik. Dat zijn heel lichtkleurig, dus dat valt dan ook mooi weg tegen de bodem. Dus iets om in het achterhoofd te houden, maar het is zeker gewoon een heerlijke bestemming. Aan deze kant van mij, ergens op de voet van de landtong, staat een huisje. Dat is verder, verwacht daar geen luxe. Er zit geen stroomaansluiting. Wel heeft de eigenaar verlichting aangelegd. En als u een eigen accu meeneemt, dan kunt u met twee klemmen kunt u het aan de verlichting verbinden, waardoor u toch 's avonds licht in die hut heeft. Maar het is wel een hele lekkere accommodatie om in ieder geval de spullen droog in op te bergen. En ik heb ervoor gekozen om daar lekker mijn tentje niet op te zetten en lekker mijn stretcher daar binnen te zetten. Dus dat is in een notendop Homar Lake. Ik ben natuurlijk nog heel benieuwd wat er nog meer uit gaat komen. De verwachting is dat het de komende dagen een stuk guurder wordt, in ieder geval qua wind en regen. Dus ik ben benieuwd wat dat doet. Nu is de luchtdruk nog best hoog, zit rond de 1030. Maar die klapt donderdag als ik wegga. Ik ga donderdagochtend weer naar huis. Van woensdag op donderdag gaat hij onder de 1000. Dus hij maakt echt een hele scherpe duik naar onder. Dus we gaan even kijken wat dat doet met de vangsten natuurlijk. Maar voorlopig ben ik alvast dik tevreden met 6 vissen in 2 nachten. Dat is natuurlijk gewoon al een heel mooi resultaat. Zeker in deze tijd van het jaar. Ga duimen voor een mooie vis. Zo. Nou, hier is dan het mooie resultaat van die drill van net. Weer zo'n prachtige hooggebouwde schub. Dit keer ruim 16,5 kilo. Plaatje van de vis. Echt super mooi gebouwd. En dan zie je maar weer. Toch blijven proberen, blijven stekjes zoeken. Ook al heeft een hengel een vis opgeleverd, als hij een tijdje stil is, is het soms toch de moeite om even een klein stukje te verplaatsen. Want deze kwam ook binnen maar een uurtje of anderhalf na uitleggen. Dus ja, super. Deze mag gauw weer zwemmen. Na een hele goede avond. De laatste paar uurtjes stil geweest, ook op het water, weinig activiteit. Maar net toen ik het mandje op was zoeken, ging toch de verhengel er weer vandoor. En ik heb nog geen idee wat die weegt. En heel eerlijk, als ze er zo uitzien, maakt het me ook geen fluit uit. Plaatje van een rijkarper. Super, daar zijn we blij mee. Wat een prachtige vis. Schitterend. Mag snel weer zwemmen. Zo, na een hele goede avond op alweer mijn laatste avond hier op Homar Lake. De afgelopen nacht heb ik na die prachtig mooie rijkarpen nog twee kleinere spiegels gevangen van een kilootje of 11, 12 per stuk. En die heb ik eigenlijk direct vanuit net weer laten zwemmen. Vandaag overdag één zilt, verder is het stil geweest en we zitten nu in een mega weersomslag. De camera's staan mooi onder het afdakje en hier buiten stormt en regent het behoorlijk. Maar in de laatste uurtje van de sessie toch nog een fantastisch mooie vis. Een geweldige, lange, 18,5 kilo schub. Het ding is denk ik wel een meter lang. Loeisterk. Echt loeisterk. Oh, echt super blij mee. Wat een prachtig mooie vis. Ook weer puntje gaaf. Schitterend. Nou, deze mag snel weer zwemmen. En wie weet komt er nog een mooie extra afsluiter. En anders heb ik een top sessie gehad. Zo even last minute een paar nachtjes Homar Lake. Dat was helemaal geweldig. Zo, nou, daar zijn we alweer. Net na middernacht. En mocht u zich afvragen, wat is nou echt een mooier einde van een sessie als een prachtige 18 kilo plus schub? Nou, een tweede 18 kilo plus schub. Wat de eerste volgende aanbeet, is weer een schub. 18,2 kilo. Schitterende massieve vis. Helaas kan ik de hengel zo onmogelijk terugvaren. Je hoort het wellicht niet door
door de camera's onder het afdakje staan, maar het stormt ontiegelijk. En mijn voerboot wilde gewoon niet tegenin. Dus wellicht is dit echt de laatste van de sessie. Er ligt nog een paar hengels in, maar deze mag weer zwemmen in ieder geval. Ah, super. Zo, het zit er helaas alweer op. Mijn paar dagjes op Homar Lake zijn voorbij gevlogen, werkelijk waar. Ik heb hier nu 4 nachten verbleven en in totaal zijn er 12 karpers voor mij op de kant gekomen. Na die tweede 18 kilo schub van vannacht kwam er nog een zeelt op dezelfde hengel. En daarbij is het daarna gebleven. Dik tevreden natuurlijk met het mooie resultaat. En ik heb hier een heerlijk verblijf gehad. Hopelijk hebben jullie het een leuke video gevonden. En ik zou zeggen, bekijk zeker Homar Lake. Of de rest van het Rumilly complex natuurlijk op onze website. De link naar Homar Lake ziet u hieronder in de video. Laat even een like en eventueel ook een comment achter op deze video. En dan zullen we die natuurlijk zo snel mogelijk beantwoorden. Hele fijne dag verder. En natuurlijk heel graag tot de volgende video. Hoi hoi!